2 partijen door zijn bij de voorverkiezingen. Die zijn dit weekend gehouden. 8 partijen moesten minstens 848 voorkeurstemmen hebben per partij om mee te kunnen doen aan de verkiezingen. En 2 partijen hebben dat gehaald. Het gaat om de partij Mio Corsau en Movimento Corsau Promé. Daarmee is nu duidelijk dat voor de verkiezingen van 21 maart 8 partijen meedoen. De huidige partijen in het parlement, waarbij MAN, PIN een lijstcombinatie, of nee, eigenlijk samen 1 partij vormen, ik moet het goed zeggen. En dan Mio Corsau y Movimento Corsau Promé. Er deden niet heel veel mensen mee aan de voorkeursverkiezingen. 4.500 kwam stemmen en dat was in voorgaande jaren wel meer. Uiteindelijk heeft Mio Corsau iets meer dan 1500 stemmen gekregen en Movimento Corsau Promé iets meer dan 1000. Andere partijen hebben dat niet gehaald. Degene die nog de meeste stemmen kreeg was de UP van Elvis de Andrade, die kreeg 720 stemmen. De MDDK kreeg 525 stemmen, Pueblo Soberano 466. Er waren 3 partijen die ook heel weinig stemmen kregen, zoals de Partido para Pensionado 165, Civil Rights Movement Curaçao 84 en Era Novo para Corsau van João Lopes 52.